Ik zo langzamerhand. We komen van de Lietse wetters, zoals het dan altijd zeggen. En nou gaat het echt los, zeggen ze dan. Niks te nadelen van die orenbanen natuurlijk en die orendwarpen. Maar de man met de oranje wimpel onder de opstekker joert. Nee, in de SKS. De gele trui voor de scootjes is dat. Dat is Albert Visser van de Lemmer. Met 4 punten komt hij. Voor de eerste 3 wedstrijden heel knap. Grauw, daar vlak achterom 4,9. Jenne Wout, Gerrit Pietersma op het derde plak. Het Vingen, vlak achterom Sietse Brouwer met 4,9 punten. Op 5 de Snitsers, de Jappie Visser en mooi al een paar puntjes meer. Liets Gotje 8 met Zuid al hier neert. 6e plakje. Ljouwert, Willem Zwaga en Zoon Ljouwer, Rinus de Jong. Dat is het linkerrijtje zoals het gaat. En wij wachten ik even op het startschot, want dat ken ik ieder moment vallen. Ja, 10 minuten. Ja, ik ben alweer in de wagen helemaal goed. Dus ik wil wat opzitten na al die dagen dat we een uren wachten gaan op al die startschotten. Maar hier zal het wat, als het hier vals is, dan start het wat vlotter achter dan dat al die scootjes weer voor de wal matten. De man met geweerstitelkleer op de startkotter de 7 volden. We tellen hoor. Dan hebben we hier 2 schotten, 2 gele ballen, nog 10 minuten voor we losgaan. Dat is ook altijd voor de skippers wel een moment. Hè. Als het schot dan 10 minuten schot dan valt, dan begint de wedstrijd. Hè. Positioneren voor de start. Zoals hier al mooi in carousel onder de start draaien. En dan hebben we het rjochterrijtje, zoals het de gast in iedere sport is. Het wordt onvierd op het 8e plakje terug Langwaar. Harmen Brouwer. Op het 9e plakje Huzum, Johannes Meter. Beide 15 punten. Op het 10e plakje wordt zijn de debutant Klaas van der Meul. Noem Santje punten. Drachten, Santje punten. Op het 11e plak Geliekmooi Akkerum. Op het 12e plakje Santje punten. En Tretjen Starum en de rode lantaarndrager is Drachten. Mooi de hele mannen dan, want we hadden 2. Klaas Westerdijk, 21 punten. En hier hebben we de koprenner. Adviseur achterop. Harry Amsterdam. ja. Hij is er net bij straks, hè? Nee, hij gaat naar week. Dus net weer gezillen. Dus van mij van hoog sneuren. Dan is Harry net bij mij. Wat doet dat mooi, een team? Ik bedoel, want ze had altijd door teams smeden. En ja, en dat is dat belangrijk. En dan moest in het boek van Douwe Vissers mocht Jappie net eens op wintersport. Maar moest hij een jong vaan. Maar nou midden in het kampioenschap een adviseur in een paar dagen eraan. Ja, nou, wat ik dwars hoor, is met name aan de voorkant gewoon duidelijk uitspraken daarom meidje. En als je dat met elkaar zo uitpraat had, ja, dan had je nou de komende weekend net zo volle les dan. Maar ja, het zijn keuzes van de skipper omdat het wan. En iedereen doet het op zijn eigen manier en dat is het mooie. Ja. En, maar het is nooit bevorderlijk. Als een team wisselt of... Nee, nou, als het maar duidelijk hier aan de voorkant haast, dat scheelt gewoon en dan haast ik draagvlak. En als het er net niet eens best, dat is een van de bemanning of waar ik maar, ja, dan mag het er dan nog gaan en dat had nou geen zin meer. En dan is gewoon die wedstrijd in zielen. En het is extra water bij is erbij en wat er net bij is, ja, daar ga je niks aan. En waar weet, maakt er nog een orenkeuze, want het zullen hem ook wel kriebelen. Ja. Als het zo goed gaat. Ja. Nou, wat ik dan wel het meest spannende vind, want de kans bestaat dan dat er de laatste wedstrijd, de finale nog wel weer mij zielen kan of wel. Oké. Ja, maar dan is het net weer gauw dan. En ja, dan ben ik wel benijd. Hangt ik van de stand en het klassement houden natuurlijk. He, wat het dan werd, dat kan wel invloed hebben op die groep natuurlijk. Ja. Op Eftergroen, de pier van Ter Henne. Daar zit al het publiek. Langs de kant. Ik een heel soort op het wetter, maar dit is de wallocatie waar de meesten het mooiste kennen. Wat
Dan had je ook wel zield op dit wetter. Wat voest je van dit wetter om te zielen? Ja, het is een prachtig wetter. Zeker de komst van Grauw en Veen op Jannewaard. Dat bent toch een oude wetter. En ook eerst voor het eerst naar het Romme wetter. En het is toch echt vaak, dan zit er echt voor vaak wel weer wien. Nou, zeker goed. En dan, het mooie is, iedereen is nog geconcentreerd. Daar hoeft je net druk om te maken. Iedereen is scherp. En dan kun je gewoon een prachtige wedstrijd zielen. En wat zo wel mooi dienen als je had, zeker met die op- en delbaan, dat de bovenste tonnen, die lijkt net dicht onder de wal. En die wien onder de wal, onder de zuidkant van de mar, die loopt toch vaak wat. En hoe verder als het naar het noorden gaat, hoe minder dat er wordt door stuurboord. En ja, ik ben heel benieuwd hoe dat nou uitkomt. Omdat er een op- en delbaan niet leidt. Ja, daar hebben we hem nog een keer. Ja. Nog even voor duidelijkheid. Treien A en treien B. Nou, daarom heet het in het Nederlands of in het Engels als gate. Hè? Het hek. Ze moeten toch het hek heen. Dus ze wil kiezen om boei A of treien B te nemen. En het is een heel lijn, hè, van de onderste tonnen naar de bovenste tonnen. Want hier heeft het skip al, hier rechts in beeld, als we de 2 hoogste tonnen lezen, die hele lietse oranje puntjes. En helemaal onderin, nog onder de startlijn waarschijnlijk, lezen die orenton. Ja. Ja, hier links de bovenste tonnen en dan gaan ze naar de spreader. Hè. Die zit er, krijgt er ook van om het veld wat uit elkaar te krijgen. Nog 10 seconden voor het 5 minuten schot. De Jouwer. Goed, wacht je even op het schot. Ja, daar hebben we er al. 5 minuten. Alles luidt er goed in. Geen reden om de start uit te breken. Nog geen winstskiftingen, want dat kan soms ook nog bepalend wezen. Hè? Ja. Ja, ik verwacht je wel dat de beste start toch wat aan de onderkant lezen zal. Tenminste, aan de onderkant van bij de pin. Ja, dat is Safir mogelijk van de startkater. Ja, Safir mogelijk erbij. Misschien niet in de start, maar wel in het kruisrek. Die slag naar de ton is gewoon beter hoe stuurboord, hoe heger als daarbij komt. Dus ik verwacht dat er best wel een soort skip kiezen zullen voor de onderkant van de startlijn. Dus Safir mogelijk bij de katterwij. En als dat wiest, dan komt de ronde bij de katter. Dus dan kiest er bewust wel voor kiezen om daar dan juist te starten. Dan heeft wel vrije wien en ronde. Dan kiest hij eigen slagen bepalen en dan wist wat minder zielt. Zeker voor de klassementzielders kan best wel eens een keuze maken om toch wat voor de mindere start te kiezen, maar wel vrij en dan toch gewoon degelijk bovenin uit te komen. Dus het is nou al taast om te zien waar heen gaat en waar het god valt. Ja, nou zo dan kan er hier reacties in beeld en dan toch wel relatief volle skippen al die naar de orenkant zielen. En dan zullen nog Fjouwer die het echt voor de bovenkant kiezen, dat is hier links. En die worden nog echt al hier voor de midden of leger, denk ik. Want voor de duidelijkheid, als je een reed puntje lezen daar bij de achterste scootjes een beetje. Ja. En dat is bij deze ton, oer deze ton zullen we dan hinnen. Ja. En die lijn, de startlijn dus, hè, we zullen hem daarachter lezen, die mag heeks op de wien lezen, hè, zo heeks mogelijk. Ja. Nou, en dan kun je vanuit de beste slagen komen vaak vanuit de onderkant, maar dan komen we maar 1 of 2 bij. Dus bij de tonnen die het eerste bij het startskip bij leidt. Was wat degelijk starten, dan is het toch voor de midden. Dan heeft van beide wat. Maar dat is hier waar je wat lastig te zien. Op die skippen kun je er vaak goed zien waar de goede slagen liggen. Maar de verwachting is wel dat er onderin iets beter werd. Veel met name in het cruiserrek, omdat dan stuurboord gewoon heeg naar de bovenste tonnen kist. Hij heeft iets meer profijt van die wal aan de zuidkant die iets meer loopt. Want hoe verder als het naar het noorden gaat, hoe minder die stuurboordslag wordt. Ja. Nou, hoe beter dat die bakboord wordt. Maar als de wijk komen mast, dan wordt die bakboordslag weer steeds minder. Nou, ik hoop dat we iedereen al het nog begrijpen. Maar het is inderdaad, dus uitziet je hoe en wat en waar iedereen heen gaat. En de wind zal, toch, hij is vrij constant, hè, lijkt het wel. Ja. Dat maakt het wel weer makkelijker, hè? Ja, voor de adviseurs weer wat minder spannend natuurlijk. Ja. Hè, want dat is wel hun kracht natuurlijk als ze die goede vlagen vinden kennen. En nou moet ze nog 2 minuten voor de start ze langzamerhand positioneren. Het is het hele momentje dat al op bakboord gaat. Het is net de hele maand, denk ik. Want het is wat er 4 voor het droombeelden ben mooi, maar soms net om. Het is een wietscootje, dus het zal huis om wakker wezen. Ja. Nou, hier ze al wat op de startlijn al. Zuidwesthoek, ja, die had geen flarang, hè. Die komt er steeds van Bob al in. Dat is dan
een indringstart. Die mooi opdrukt werden door de rest. Het is altijd een hele gevaarlijke hoek om te zitten. Want ze kunnen die alle kanten uitbrengen. Hè? Ja, ja, ik kan zelf net met manoeuvreren vaak. Ik kan net een kant uit. Ja, ik kan alleen nog over de startlijn. Ja. En dan kun je net die eigen tempo bepalen wanneer de scoort en wanneer ze accelereren is. Nee. We zitten haast in de laatste minuut. Ja. Grauw. Ze ziet je toch een heel soort boppen in de kot erop, hè? Ja. Toch op safe. En er bent toch die ik nog door de wiemat, hè? Dat is toch wel wat onderlette kant al, hè? Ja. Ja, helemaal niet let. Ja. We zitten in de laatste minuut. En die had zelfs nog de fok los. Ja. Dat zomaar een keer wat onderloeken. Er is wel rond, dus die kan Ja, wel daar komen ze nooit bij. Het gat valt in de midden. Helemaal onderin. Daar zit... Ja, we kennen het net. Misschien net. Akrum zit helemaal bij de onderste tonnen. Lemmer en Langwaar. Jervingen bij de Bitsi op het midden. Ja, en als dan toch in die rond bij de katter is dan wel vrij, hè? Ja, hele mannen. En die komt ik mooi op tientje, hè? Nog 20 seconden. Ja. Die kan helemaal zijn eigen slagje bepalen. Hij loopt wel onderin, hè? Volgens mij, als ik het zo shirt de start. Ja, en Want ze kennen net omheen. De hele mannen kan wel mooi omheen. En daar komt het schot. En ze zijn los. De scootjes bij ter hinnen. En we jaren geen vlagen. We zeggen geen vlagen, we jaren geen tweede schot. Dat betekent een clear line. Heel voorzichtig starten. Akkerem mist de start al. En dat hoeft soms helemaal niks te betjutten. Maar die kan gewoon, die gaat gelijk al achter alle Skippendel. Hoeft net verkeerd uit te pakken soms, hè? Nee, vrij. En ja, als er nog mij klapt, dan... ja, als Akkerem nog mij gaat, dan nou, het hele veld eronder. Ja. En dan die er oost Jorbert komt, die erachter Delmar. Ja, nou die had echt de start mist. En dat is de jouwer. Ja, de jouwer. Dat is net een gunstig uitgangspunt. We binnen al lang net, maar die mat ik al achter de hele Floordel. Ja. En wat zijn die kwam daar ik net zo mooi uit. Hele mannen die voor mij draait met jouweren. En die kan tactisch wel in ieder geval voor de jouweren bloed. Ja. En ik voor wat zijn. En dat is op het Rommerwetter. Je kan er helemaal een hele lange bakboordslag of een hele lange stuurboordslag maken en je eigen koers kiezen. Ja. En ik hoop bij de winst en we zeggen nou ik al dat de hele mannen aardig wat heger kennen dan Akkerem. Ja. Pakt hem nou ook wat op. De jouwer, Zuidwesthoek. En dan is ik grauw door de wind. Het is Drachten die helemaal bij de onderste pin. Die loopt wat leger, maar wel al in de vooruit. En daarachter zit ik bij Ljouwerts, Jenne Wout. En het Vinger zit er mooi bij. Die had ik vrijheid. Maar Mooi om te zien, hè? De helft gaat bakboord uit en de helft gaat dan stuurboord uit. En dan is het aan hoe komt het bovenuit. En dat is wel de kant van het cruiserak op zich. ja, er is geen die door de midden van de markt gaat, zoals het dan heet. Nee. Nou, er is duidelijk. Ze moeten wel, ze wel helemaal tot onder de taal. Bij die zielen zeggen we nog even dat tochten we ze dat ze net z'n vier, Nee. dat ze die wal net zo komen. Maar het is, ze moeten toch wel door de wind voor de wal. Jenne Wout had Ljouwert in de tang. Ljout vreeg nog op voor de wal waarschijnlijk. Ja, Met en Jenne Wout mij draaien. maar die bleef er mooi gunstig boven zitten. Ja. Die draait er net onder. Daar komt Vingen aan. Ken het Vingen voor deze scootjesdel? Nee, dat ken hij net. Al eerst hij besluit oors. En dan was net te let wezen, want oors luister wol onder. Ja. Hij hier misschien ook nog trotselijk Ken en Langwar, broer Harmen, zit er ik vlakbij. Die draait ik mooi. Dit is waarschijnlijk toch wel het kopgroepje. Drachten. Giet die voor Jenne Woudel.
En dit is de... Dit is de middenmoot wat. Huizum erachter. En Jervingen en de gebroeders Brouwer. Ja, vroeger weer dat trompetisten. Maar dit binnen de scootjestielers. Gebroederlijk. Mooi. Ik wil wat identieke scootjes. 2 piepsters. Ja. Nou, Ljout moest daarachter Huizum del. Dan ben ik wel benieuwd dat Janne Woord dat ik moest. Of dat hij er voordeel kon. Ik hoor dat, jammer dat het net in beeld weer. Ja, daar wordt die gongen voor Del. Ja, die kon het voordeel. Die kon het voordeel. En Ljouwert moest erachter delen. En Ja. daar verliest Ljouwert echt wel meters. Hè? Ja. Dat is... Ik denk dat we de koprenners in het groepje ziekje maken straks. Om we hier nou al weer wat versissingen van. Ja. Want het is altijd leuk met dit soort wetter. Waar komt het eerst bij de bopperste ton uit? Maar dat we die ziekje maken bij Drachten. Die heel mooi heen glijdt. Heel mooi voort is. En hij hier al zo'n mooie start op Grauw. Jennewoord, Langwaar en Veen. Dat zijn de meest mooie start. Maar Lemmer had wat vrije wien. Grauw is een hele orenhoek uitgegaan. Zullen we even op ziekje. Maar daar maken we de beelden voor haar. Want bij Grauw doet de transponder het net. Die zielt hier. Ik ken net zien hoe die in het veld loopt, maar hij heeft in ieder geval alle rond. Hè? Ja, luid stuurboord, dus zal in de midden liggen. Ik werd degelijk mooi in de midden. Geen uitersten. Net handig is het in het klassement zielenworst. Dus juist toch in. De Rioks komen de eerste die voort naar de start stuurboord uitgang binnen. Die komen op bakboord weer om. En die moeten toch achter die Skippendel die de eerste bakboord uitgang binnen en no stuurboord. Ja. En ik lik het dat ze daar voor Del kennen. Alhoewel lik het dat Lemmer die ter achter Del maakt. Maar Ja. het is Jere Harmenbrouwer. Die toch krijgt een beetje schraler zielt dan het Veen. Nou, die krijgt hem nou ik wel mooi. Maar die hebben een mooie uitgangspositie. Nou ja, hier kun je goed zien dat de wereld roen is. Hè? Ja, ja precies. Nou, bakboord, als de zeil naar bakboord, dan als het voorrang op skippen die toe stuurboord liggen. Ja. Dan moesten we nooit draaien en dat zal, denk ik, net best gaan. En dit is ik even heel belangrijk hoe de eerste tonnenronding bovenin uitkomst. Hè? Want het hele veld zit nog bij elkaar. Dus de worst is net op stuurboord op die tonnen komen. Hè? De worst mooi een slag hoe bakboord op die tonnen komen. Ja, ja. Ja, ze maken nog wel iets aan. Daar lezen wat verschillende ton. We kunnen net helemaal ontwaren. Ja, het is toch Drachten dat je heel mooi voor het zielt. Ietsje minder heeg dan Langwaar. Ja. Die toch een beetje afstand neemt van het Veen. Ja, nou, het vingen had wat les van Langwaar, van die wien, van die uitschietende wien. Dat is toch wat extra onderdruk en dat geldt ook voor Janne Woord die het had van Drachten. Dus de broers plegen elkaar een beetje. Drachten had een prachtig mooie start. Jeroen Pietersma. Het scootje ik helemaal uit mijn koor geweest. Ja. We hebben omknikt. Leeuw net weer verlengd, maar wel. En is voor hem dan nou die formule volle gunstiger als ooit. Je zullen wel wat scootjes die achter mijn cordel matten. Ja, dus krijg mooi zien bij die droombeelden. Hè. Dat is eigenlijk 2 velden haast. Eén aan de stuurbordskant van het veld en één aan de bakboordskant. En het lijkt toch echt wel dat die bakboordskant echt vol... Gunstiger uitpakt, ja. Maar ze komen weer bij elkaar, hè, die velden dat goed is. Ja. En Drachten die denkt dat hij de ton al erin kent. En die gaat Rodewien. En dat zal er grif, want hij zit er net z'n 4 aan. Nee. En ik, Harmenbrouwer van de Zwan. Langwaar, gaat Rodewien. Lemmer, de koprenner. Ik Rodewien. Betekent dat hij de ton ik al rennen kent. Maar komen er nog scootjes aan? Komen die er nog tussen? Waar zit het Veen? Ja, het Veen en Janne Woord met daar komen en dan kan die er tussen. Ja, maar het Veen die kan er nog tussen draaien. Janne Woord kan er nog tussen draaien. Wat Veen met nog Rodewien. Maar dit gaat alle keurig. Geen gekkigheden wat nota. Het Veen met erachter wel zeker? Ja,
Veen met erachterdel. Het is Drachten in. Die is nou om de tonnen. De Zwan. Nummer 2. Jenne Woord. Ik werd degelijk om die tonnen heen. Op de derde plak. En daarachter Lemmer. De koprenner. En ze gaan nou het heel lietse rakje naar die volgende ton. Hè. Dus even een lietstukje hele wien. Dat is om het veld wat uit te lopen. Dat is al net zien komt voor de wien. En Huzum. Huzum door de wien. Ken dit. Wees op tijd. Er wordt al wat roepen. Ja, Ljouwert. Ja. We zullen het zien. Deze zitten deun op elkaar. Wie Huzum op tijd moest Ljouwert uitwieken. Ljouwert kan in elk geval de tonnen heli, maar had er wel hinder van. Wordt wat praat over weer. Zuidwesthoeken. Boppe de Ljouwert. Den daar achter de snekerpan Jappie Visser. En hebben we Grauw nou alles even in beeld. Die is toch net zo best voor het kaam. Nee, ik kom zo. Maar wat zijn? Die zit helemaal achterin. Ja, want de regerend kampioen. Stoot nou wel over wat zijn heen, maar ja. Die wie ik al als laatste. En die kan de tonnen net berinnen. Of het maar mooi opzetten. Maar het wordt nou ook dus een trode wien van Grauw. En dan wordt het nog maar moeilijker. Kan wat zijn. Oei. Nee, dit gaat hem net worden. Gele, wat zou je nou? Wordt hem net, nee. Touché. Dit wordt op Nijron, hè. Ze mogen net een rondje draaien. Nou, ik weet net hoe dat zit, maar... In de IFK's moest verder op een rondje draaien, maar hier mag op Nij de tonnen weer onder. Dus en die ouwer stiert ik nog mooi in het klassement, maar ja, er moet nog even wat gebeuren. Ja, Grauw ik al net zijn beste start en nou win ze er met de start ik net bij. Rinus de Jong. Nee, de start. Want dan binnen eerst nog een heel lang voort. Ja. Voor de wien. De Loert erin. Nou, we nemen maar even de tussenstand op. Safir als de transponders het nou nog wat door. Ja, ze doen het al hier. Op het eerste plakje luidt Drachten. 2 Langwaar. 3 Jennewoord. 4 Lemmer. 5 het Veen. Zo is Ljouwert. Zo de Zuidwesthoek. Starem. 8 Huzum. 9 Snits. 10 de Helemannen. Alve Akkerum. 12 de plakje voor Grauw. 13 de Jouwer. En op de allerlaatste plak. En die moet nog een keer op Nij om de tonnen heen. Wat zijn. Ja, Elsen die er onderin starten en toch die wal aan de zuidkant wat horen, die kan toch als beste boven. Ja. Het is eigenlijk het klassieke verhaal hier wat. En ja. dat soort Cezar, Douwe, Visser, Snits. Of ze weten het al hier wel. Hè? Ja. Ja, je zullen dat ik maar krijg kennen en mag er weer kennen met passen. En... Je zullen er wat zijn is weer op nee, ja, dan moest ik even het gong weer in het schip krijgen. Dan ben ik even ontregeld. Hè, dit. Ja. Ja. Ik ben wakker rond in Zielwest voor de wedstrijd. Als we in betiet het wetter op, zien van mij 3 of jouw cruise raakt zield. En dan is het jammer dat het een uitkomst. Ja. Voor de wien is Elsen Hutzieler, maar hier zit ook nog wel tactiek in, Geel. Ja, wat er mooi verder wien is, dan is er prachtig. En dit is een ziel nog op bakboord, meestal met zeil op bakboord en het vingen dat zielt al loest jordboord. En dan, dan zit er wat gijpen in. Dus het is een fjouwer nog een gijpen, maar dat ligt nou het grauw wat aan de onderkant zielt van nou ja, die zielt aan de onderkant van Ljouwert, Snits en die hele mannen. Maar als ze nog gijpen matten, dan leren zij boppen. En dan kan zij de wien bij hun uit de zeilen hellen. En dan kerst het ik wat aankruisen, hè? Dat is het gewoon, want
Rjocht voor de wien. Hij is net de meeste snelheid. Nee. Maar een beetje scheef die wien erachter. Dat ik zowel de fok en het grut heel goed pak. Dus, Ja. en dat is dan, dan hiet hij zijn oorkruisen voor de wien. Ja, een beetje skeppend varen. Ja. En En dan, dan, kan een gijp dan wel gunstig wezen. Dat is het heel wel. Dan makkest het wat meer meters. Ja. De afstand is langer, maar die snelheid is volle grutter. Nou, dus Jos Dierijk en Drachten die toch als eerste om de eerste ton komt. Dan had ze aan beneden wel de keus, maar je moet de loten er alweer in. Al lang waar, ja, ze liggen er nog wel voor. Maar voor degene die wat later inschakelen, we hebben een gatebaan. En de gatebaan dat houdt in dat ze straks een tonnen kiezen maaien. Dus ja, dan hoopst dat er een gunstige slag is als het voorop luist. En nou luidt het al aardig op in je lijn, hè? Ja. En dit maakt het zo mooi van deze baan. Hè? Dan wist ik al luist voorop. De wist nooit hoe het komt bij de onderste tonnen. Nee. En meestal is het vooruit, maar hier heb je lang waar, zoals ik achterom zie. Hè? Ja, de wind komt de wind van achter en dan komen die vlaggen bij. Maak een beetje omheen, een beetje naar beneden. En nou, het lijkt het aan de Drachten wat oud en wordt terug die oren skippen. Maar als ze dan aan weer voortgrijpen en ze kunnen die oren tonnen pakken, dan ben ze wel weer de binnenste en dan ben ze wel weer de voorste. Dus dat is het mooie van deze baan. Want hij zal waarschijnlijk, tenminste, dat Jurgen weer te starten, die slag het gunstigst weer. Hij graag straks rechts uit willen, hè? Stuur wordt uit. Ja. Nog een keer gijpen. Ja, en dan stuurboord om de tonnen heen. De tonnen heen, ja. Ja. En dan hij kan ik die orentonnen pakken en dan gist de eerste slag naar de Geulta, hè? Naar het Prinses Margriet kanaal. Dus links uit. Ja. En, Zo de Zuidwesthoek en Akkerum matte die tonnen had vol nou al kier. Ja, Akkerum zou direct naar achter die oren ook kennen, maar dan wist zeker dat ze erachter best. Ja. Maar eigenlijk was bij die spreader best en ook eerst naar beneden, dan moest je al positioneren van welke tonnen ging ik beneden al pakken. En want het is bijvoorbeeld voor Huzum ja, best wel lastig om die tonnen bij de Geul nou te pakken nog. Wat ze dat willen. En dat kan haast niet meer. En dat geldt ook voor Drachten en Langwaar. Die matten wel naar die stuurboord tonnen daar. Ja. En Langwaar, ja, die kan ervoor kiezen om die oren te pakken, maar die luidt haast op in je lijn met Drachten. Ja. Maar ja, als die tonnen vol ongunstiger is, dan wil je dat net, hè? Nee. Nou, en dan had ik dan een keer bakboord stuurboord. Dus waar Gijpt als eerste. Gijpt als eerste naar stuurboord. Ja, dan verliest hij voorrang ook. Maar ik denk dat er hier nog heel wat wisselingen komen. Het is nog een wedstrijd. En het is een hele lijn. Dat zien we wel. Hoe lang ze voor de winst zielen. Lemmer. De nummer 1 in het klassement. Die zie ik het zijn eigen koers een beetje. En die loeft nou een beetje op. Als tredden om de tonnen. Maar zit... En hij is al gijpt, hè? Ja, Lemmer leidt bakboord. Die leidt bakboord. Had geen varang straks als in de cirkel binnen. Nee. Want de binnen worden waarschijnlijk ik al wel gijpt. Drachten zal deze ton gaan wollen. Ja, en die zal ik als Dus- eerste ronde. Dat van het inlijst. De loert er al uit. Vrij betiet. De fok doet niet. Nee. Nee, je wil geen risico erin om. Je wil gewoon een goede tonronding. Ja. Tijd gijpen. Nou is het even nieuwsgierig. Binder gewoon die hier voor die onderste ton in field kiezen. Of is deze in het tonnen zak gunstig, die slag zak gunstig dat ze achter elkaar omzielen weer. Ik denk het al. Ja. Ja, Lemmer zal dus. Ja, Die zal de orenkant deze, op ja. gaan. Judy Wut has wel dwongen, hè? Ja. Maar die had ik mooi ophellen. Wie is vierde boven en toch nou wel via de wien. Ja, die gaat eerder om een tonnen dan Jenne Woord. Maar pak wel die orentonnen. En dit is even werk voor de scoorteman. Vanuit voor de wien Ja. in één keer onder de wien. En nou is het straks heel nieuwsgierig. Hoe komt Lemmer eruit? Zet hij die slag helemaal terug? Gaat hij helemaal tot onder Geulta? Of maakt hij gewoon een kwarterslagje hoe stuur wordt? En dan een lange bakboordslag. Drachten nog heel tijd op kop. Die zit alweer in het kruisrak.
vlak achterna zit een Trollangwaar. En daarachter Lemmer. Die had de oren boei pakt, de oren tonnen. En Jennewaard gaat ik om de stuurboordstonnen heen. Het veen kiest voor het paard van Lemmer. Het is nou al mooi om te zien hoe Langwaar heger uitkomt onder die tonnenwaai. Of het skip rint heger. Of hij had die tonnen beter rond. Hè? Ja, het beter omsnijden. Hè? Ja. En dat is het voordeel van de tweede natuurlijk. Dan kist je hoe het eerste de ton omsnijdt. Dan mag je er in ieder geval nooit onder. Nou ja, Nico er dus nog wat boven. Dus de mast hem wat rommen nemen. Ja, We hebben het van de week al eens neemt. De Apex in de Formule 1. ja. Die ideale lijn. Eerst die boetentaan, dan die binnen snijden om die bocht zo mooi te hellen. Nou, daar kerst hartstikke scootjeskipper in de Formule 1 auto zetten. Volgens mij, want het wordt op dezelfde manier wordt die ongesneden. Hè? ja. Lemmer gaat net helemaal terug. Nee. En Hij verdedigt voor dadelijk op Jervin. Jervin doet een overvalslagje. Zegt ik Len, die zegt Lemmer die voelde ik wat uit. Die slag weer wat minder op stuurboord. Draaide voet naar bakboord. De meeste Jervin zeggen dat bij Lemmer minder water. En draaide het voor dadelijk en Lemmer gaat voor mij. En het lijkt het wat kalmer te werden qua wien. En nou ben je heel benieuwd, want er is toch een hele ploeg die toch wel voor die Ja. bakboordton kiest. Hè? Wil ze het wel voor het ziekje hier? Ja, mooie manoeuvre van Grauw die toch voor de bakboordtonnen kiest, maar voet naar de ton reageert. Ja. Dus als het ware in de lijn komt van de stuurboordtonnen, maar dan wel 60 meter heger. Heel benieuwd hoe dat uitpakt. Maar die zielt als het ware nog wel naar de zuidkant van de Marta. Ja, het is wat een technische uitlees. Het is wat moeilijk om even uit te lezen. Nou, even hoe het precies moet komen. Maar hier is volgens mij Harmen Brouwer. En daar is je Drachten. Ja. Die maakt die slag heel snel aan. Wils Langwaar Trodewien is. Ja. Die gaat net zo vier terug. En daarachter gaat voor mij. Jennewoord maakt nog wel achter Langwaardel. Ja, dat kunnen we nou mooi zien. Zijn Janne Woord had nog net zoveel keuze meer. Hè? Als hij nou draait, komt er in de smarige wien van Drachten te lezen. Dus die moet eigenlijk wel lekker vieren zoals Drachten negeert. Kniept wat Langwaar. Ja, hij maakt nou wel wat vallen, maar hij loopt wel vol heger als Drachten. Hè? Ja, hij ziet wat heger, ja. Maar voor Drachten op zich maar niks zo'n hand. Die kan maar iets meer gang daarheen. En dan komen daar al een Lemmer en het veen aan. Dan ben we benieuwd om even te zien hoe dicht komen ze nog weer in de buurt van Langwaar en Drachten. Dat vind je er toch ik wel mooi bij. Wil ze toch even bij de start aardig aan moest, hè? Ja, die Die moest moest achter Harmendel, ja. En achter Lemmer. Ja. Huzum, die maar draaien op deze skippen. Want daar hebben we Grauw ik alweer, hè? Ja. Virtueel zielt Grauw nou op het 8e plak. En dan even rekkenen van de transponder naar de heegste tonneta. Het zou dan niks hoe ze uitkomen, maar die helpt alweer aardig op. Ja, komen van Tolve. Veen, oei, die krijgt er maar lekker in. Ja, Daar komt een mooie gunstige win. En hoe komt Lemmer nou mooi de Zwan? Je het Lemmer voor Langwaardel. Ja, die sluit ik op bakboord. Lemmer, die gaat er als een brandweer terug in. En die pak je er al Langwaar. Komt straks natuurlijk Hemwitje oer stuurboord. Ja. En Drachten. Drachten er dan wel verdelk in. Nee, Drachten, ja. Drachten gaat er nog verdel. Heel knap van Jeroen Pietersma. Die toch net altijd een scootje qua snelheid wat je voor hen tot de kampioenskandidaten rekenen. Nee, zo de Drachter scootjes ben nog nooit kampioen geweest volgens mij. In ieder geval hebben we de SKS, de hele mannen en Drachten net. En
Het hoogste plak wie volgens mij een keer een derde plak in een eindklassement. Toch Douwe Visser in 2004. En toen had Albert Visser er net als mij nog op zield. Ja, en toen had Jeroen het toenam. En Jan Woord maar druk achter Del. Ja. Oh, die ken nog voor het Veendel. En die maakt achter Lemmerdel. Ja. Dat is altijd even de diepte die je soms wat mis uit een heel lange afstand is. Maar dichtbij wat ik mooi voor onze camera op het wetter. Lemmer doet een hele mooie slag. Ja, die zal tot mij draaien nou denk ik. Ja. Voor zesende gaan we, Gele. Net loslitten. Nee. Dat je weet dat je toch nog een bakboordslag maakt. Of dat je toch op bakboord om die tonnen heen maakt. Dan kun je beter wat je die slag maakt en rommet die wien of krimpt die wien naar wat. Dan kun je de vlagen ik nog oppakken. Dan weet je in elk geval dat je de tonnen net zielen. Want dat zijn altijd verlende meters. Ja, ik heb een mooie henne snijden. Ja. En hoe zielen dat is dat je als jeder door de wien koeren. Dan neder wie je. We zijn weer onderwijs naar de bovenste tonnen. Alle skippen in het kruisrak. Boord zijn ondertussen. Die moest een extra rondje draaien. En die zit ik al in het kruisrak. En dat is wel een voordeel van die baan. Ik als allerlaatste. Haast nog mogelijkheden om erbij te komen. Hè? Ja, zeker via de wien. Dan kun je er wel weer heen komen. Maar de leiderstal wie is de ene lijst en dan moet echt nog een rondje draaien. Ja, dan is het wel een heel groot gat. Dan kun je die volgens nek niet meer uitdekken. Maar we zullen zien. Wat Klaas van der Meulen er nog uit over die kent. Drachter rent ik mooi heeg. ja. En daar helemaal achter. Het lieke dat ze bij elkaar zitten. Maar het is de jouwe die virtueel haast laatste luidt op wat zijn. En Drachten die voorop luidt. Maar ze kennen je toch weer aardig heger hier. Bij de Lemmer en het Veen. Die slag wat langer tros zetten. Blikt toch iedere keer gunstiger te wezen. Drachten zullen er nog wel verdeld kennen, denk ik. Hè? En die had dan ook recht van bakboord. Maar als ik op de track en trace dan zielen de Lemsters stikken heger dan het Dragster en het Langwardersgoedje. Veen en Lemmer kennen der heger omdat ze wat heger boppen in de mar zitten. Wat een loekende wal heet dat. Kun je er wat uitlezen hoe dat, wat ze daarmee bedoelen? Nou, het is met name de opwarming van wetter is anders dan de opwarming van de wal. En ja, door het temperatuurverschil krijg je toch een iets andere richting van die wien. En dan begint die wal wat te loeken. Als de wien daarheen blaast. En ja, dan is die stuurboordslag trekt wat uit een andere richting. En dan in dit geval iets gunstiger. Als het iets heger zielig is, hoe dichter is bij de wal is. En hoe verder is bij die wal wij komt, hoe minder invloed die wal weer heeft. En ze kan stikken heger. Ja. Ik ben benijd hoe Lemmer en Drachten uitkomen. Mooi mijn koor. Lemmer davert er troffen Habels, jongen, dat het skip hut rennen wel heger rennen. Nou, we zullen het zo weten. Drachten al die Trollewien is en op de heegste tonnen komt. Dan Jochts komt straks de Lemmer in beeld. Die moet nog Trollewien. Daar is Lemmer. En daarachter zullen we Drachten. Lemmer op stuurboord. Drachten had voorrang. Ken Lemmer de voordeel? Nou, ik denk het net. Die zal geen risico rennen. Nee. En die shot naar zijn klassement. We zullen Drachten ik oer de wal heen scoren. Het is net helemaal van dit punt. Maar ze jouwen nog geen krimp de Lemsters. Lemmer jouwt ik al een beetje oud volgens mij. Tenminste als Jos naar de heegte van Janne Woord. Ja. Die zil door heger. Nou is het goed te zien. Ja. Drachten nog heel iets voorop. Maar hij viel de hiete adem van Albert Visser in de nekken.
jet iets mooi elkaar het dreamteam op de Snekerpan. Ja. Mooi. Douwe Visser, Hoyt van Jappie Visser. Maar ze zitten er wel meer nou op verschillende scootjes. Kan Drachten hem omrennen. Hij kniept. Dan werd het lang waar. En Janne Water ook nog bij komen toch? En het vingen. En dat is even het kopgroepje. Maar Drachten zielt formidabel. Ja. Mooi op de bovenste tunnel. En Martin nou, het lijkt er nog net dat hij kniepen mat. Hij had nog volop gong. Het is ook mooi zien dat die skippen daar Oostjorb wordt. Zoals Grauw en Huzum en Snits. Die hebben gewoon volle heger dan verder in de mar. En die kan mooi naar die tonnen tas snijden. Hij maakt wel voorrang Jan om de skippen die in op bakboord komen. Drachten had je meter te volle zield. Scherp onder wien. Prachtig op de bovenste tunnel. Gaat hij als eerste om de bovenste tonnen. Jeroen Pietersma. Maar hij zulde nog net gereest op wezen. Want nou al gaat Lemmer als tweede om de tonnen. Maar Grauw had ik mooi ophellen. Die had een heel lang ophellen. Want die maakt nou Deljan op die scootjes. Want die gaat geen risico's nemen. Langwar afstrijden om het tonnen. Achter Langwar zullen we nou uitvinden. Die gaat als vijfde om de tonnen. Daarachter Janne Wout. En daar is Grauw alweer. En dat is toch verschrikkelijk krap en knap. Beide. Grauw. Achter het vinden. Maar daar zit ik al Huzum. Ken die in het gatje. Kniept hij me tussen. Is die op die Trodewien? Ja. Die ging gelijk. Mooi Grauw Trodewien. En die vindt ik nog een heel iets gatje om er tussen te kniepen. Grauw liet hem ook wat trots zitten om in ieder geval Huzum wat rond te doen. Die is gewoon heel zevend ziel. Nou al in het begin van het kampioenschap. Zesde plakje voor Huzum. Zo'n Grauw. En daar hebben we Snitsel. En daarachter de Zuidwesthoek, Auke de Groot. En waarom staat die man nou voorop? Nou, moet je zien dat er nog skippen hoe komen over onder wien. Kist om tot de skipper wat te sturen van waar kist heen en waar kist net heen. En om de loerte erin te zetten direct bij de spreader. Want dat is een blinde hoek dan, hè? Ja. Dat je niet van die kant kent. Oei, dat is Akkerum. Die gaat maar kill de zeilen. Probeert hij hem linig om die tonnen heen te brengen. En wat zou hij net slagen? Slagen Pieter Meter wel. Mooi een opshitter, zoals dat zo mooi heet. Gebroekmaatje van de massa en de snelheid van het schip. Om die tonnen heen te komen. Het is nog net het ier van Pieter Meter. De hele mannen. Daar weer achterom. En dan missen we nog 2 scootjes. En die zullen daar. De Oeraltus. Behalve Joet op Snitsemar. De Jouwer. En wat zijn. En dan heb ik nog Ljouwert. En Ljouwert had ik. Nou. Die wie de eerste tonnenronding er nog wel aardig bij, meen ik. Ja, die wie het zanden om de tonnen dus. Ja.
We hebben mist wat er gebeurd is. Wat er gebeurd is. Zeker richting het klassement wel een mister van Willemsa. Ja. Het ziet ik net zo heel onweer. Hij gaat nou door de wien, maar... We zullen nog geen vlagen. Ja, je kan niks zield worden. Maar ja, daar gaan we wat zijn toch alweer. Ja, bij jou. Ja. Ik wil de vraag dat er tonnen nou ook in. Ja, want sure. Hij wordt al Dutsen terug. De jouwer. Willemsmagen, Zwager, die gaat nou nog een keer door de wien. En die zullen als laatste om het tonnen komen. Als we het zijn, maar alweer een rondje draaien moeten. Maar ja, ze kennen er nou mooi oefenen hierop. Ja, het skip had nou volle meegang, hè. Ja, en krijgt nou ik weer wien omdat jouwer een voet is. En dan is het Ljouwert dit nou de hekkensluiter is. En dit is de volgorde. Nou, we zullen het net onder zeiltekens, dus ik neem ze maar even op. Op nummer 1, Drachtend. 2 Lemmer, 3 het Vingen, 4 Langwaar, 5 Jennewoord. 6 Huzum, 7 Grauw, 8 Snits, 9 Starum, 10 Akrum, Alve Helemannen, 12 de Jouwer, 13 Woord zijn en 14 de plak Ljouwert. En zullen we daar ik weer een peer Langwaar en Jennewoord. Helemaal rechts in beeld, die volle vierder. Een orenroute kiezen, hè? Ja, ik kies nu al de vrije wien. En ben waarschijnlijk dan ook al onwezen op die bakboordtonnen. Hoeft net nadelen goed te pakken, was maar net al te vier teruggezest. Grauw is vod naar die tonnen, krijg regang. En Lemmer en Veen ben ik. Hij die tonnen krijgt pakt en kan toch, zeker Lemmer kan er heel goed bij. Nou, dat betekent dat het skip gewoon op heden heel goed in de tram zet en hut rent. En dat ze het goed voor elkaar hebben. Dus doe je een ongeval opdrachten. Hier een bakboord, oorlogsstuurboord. Dus ik het mooie van die op- en delbaan. Dat mijn zandloper is toch vaak wat romwien. Dan ja, zit er net zo vol in mijn gijp. Zit er niks in mijn gijp. En ook is dan mijn gijp die eigen koers meer bepalen. En we nemen nog maar een keer dit hier voor het eerste droombeeld erbij. En dat is vaak prachtig mooi voor het oerzicht, hè. We hebben wat minder natuurgebied nou op de achtergrond, maar we zien daar. En dan just ik even de wienbaan erin, hè. Ik bedoel, die witte strepen. Dek is natuurlijk altijd even zien hoe het waait, hè. Doof wist het natuurlijk u toch wel, Gele. Nou, vaak, zeker verder wien, dan is het vaak wel achterom zien. Want vaak zoals de wien wel is, maar het ziel op de wien is best op dat moment best. De wien die te erg is. Ja. En dan kun je er wel heen zielen, maar dan best vaak te let. En het is wel ja, naar de tonnen positioneren en dat betekent vaak van tevoren. Maar dat slaagt het net altijd, want er ben nog 13 orenskippen, best ik rekening mee houden. Maar en die betekent ik wat. En, maar nou is het wel ja, een beetje heger, een beetje leger. En zeker dat er een vlaagje is, even mij de vlaag mee. En dan weer wat hecht te pakken. En die witte strepen op het wetter dat jouw verloren dat in elk geval boven de fjouwer is. Ja, als er echt de kopjes erop komen, dan is het een fjouw 5. Dan weet ik net dat dit echt de wienstreken weer of dat het wat skom weer van de skippen. Maar want ik heb wel het idee dat het iets minder waait dan van de morgen. Soms van 10 zielen weer. Dan kan ik best wel dat Ljouwterk wat les van had. Hè. Want hier vlak voor de start is het dan nog even het tuig naar beneden gaan voor een stropje. Misschien heeft het wat de vlak staan.
Ja, en dan zien we toch, zoals het nou lijkt, dat Drachten weer voor de stuurboertonnen kiest. Die zien we daar nou in beeld. En Lemmer weer dezelfde bakboertonnen. Van hun kant al rekenen dan, hè. Van uw beeld wij zien we rechts de tonnen lezen voor Lemmer. En links daar van Drachtste scootje die nog mooi Turo bakboord zielt. Zet hem vrij betiert in, hè. Ja. Zullen Nakker nog wat oud. In ieder geval die scoort makkelijk binnen te hellen. En dus die plooi in het zeil. Dan komt het erbij. Hij krijgt dus Juster had er van halve naar 12 zielt. Of van 12 naar 12, 13 naar 12. Ja, ja. En nu ik weer van Fjouwer. Fjouwer naar 12, dus dan rent het schip gewoon goed. De bemanning is goed. Dan kunnen we straks mooi zien welk scootje de ton het mooist onderhellen had. Waar het heegst in het cruisrek uitkomt. Het is een prachtige mooie op- en delbaan. Door de wedstrijdcommissie van Ter Henne erin lijn. Bouke Intema, de wedstrijdleider. Ondersteunt toch Gerlof van Wieren. En die kregen van de morgen op Palaver op de routebespreking een prachtig mooie foto. Want dat is zijn laatste hier dat hij nou de ondersteuning doet Gerlof van Wieren bij dit scootje zielen. Maar hij neemt in elk geval als keer maar een prachtig mooie baan. Want je kent ze wel bakboord uit als stuurboord uit. Hè, en dat maakt het mooie. Ja, en de finiskeppers en die bemanning vinden dit prachtig natuurlijk. Het is wat nice, dus... Voor hun is het wat nice, hè? Ja, nou, voor de skipper en de sealers die hadden het wel vaker in. Maar voor de S is het net heel gebroekelijk. Maar wel mooi dat ze deze ontwikkeling nou echt wel terugzetten. En ik denk ik zeker dat de Vester van Snits hier wel wies mee is. Want die zijn boek weer nou wel eens wat kritisch over de ontwikkelingen binnen de SKS. Dat die nou wel eens wat voortvarender kon. Maar ik denk dat dit een heel mooie stap is echt voor de SKS om deze baan erin te lezen. Nou, iedere boot die in Friesland hier is, of er nog een plakje op wie die is bezet, Joet. En die laat je op het Snitse Mar. Lemmer is daar al boppen in weer op bakboord voort. En dan ben wij benijd hoe dat daar mooi het Drachtse scootje heel links in beeld komt. Daar liet je ze wel weer wat heger te zielen, hè, dan er op de midden op een mar. Ja. Ja, nou zeker aan ons stuurboord. Nou, je kist ook mooi het hechte verschil zien hè, van Drachten en ja. van mij dat het VNO die er als tweede achter Drachten nog elkaar. Ja, dat is het vingen. Ja, net vooral met via de wien de subkant houden. Ja. Ja. En die had als de tonnen beter onderhellen als het schip rint wat beter. Of beide, maar hij komt heger uit in het cruisraak. Ja. Nou, het is ook maar soms maar krijgt, als die vlager krijgt even eens als bij die tonnen best en doe je dan wel meenemen, dan haast wordt hij hecht even mee. Maar als je erin gewoon goed hebben, Juster was jong, heeft ja de wien rand gewoon harder dan grauw. En daarom konden ze het pakken. En Drachten, het kiest er nou wel voor hem helemaal Jenny Geulen om te draaien. Ja. Hij gong de eerste rak wat jij er wien. En Veen die denkt, ik ging er net achterom, die is al jij er wien gong. Ja. Die wil vrije wien horen. Ja. Nou, dan is het wel nieuwsgierig hoe het aan uitkomt met Lemmer. Betrekkend race liep het vrij dicht bij elkaar uit te komen volgens mij. Maar Lemmer mat dat tussen aanhalingstekens minder stuk op bakboord nog. Ja. En dat goed is geen Jervin en Drachten hebben nou die goede wien, of die betere wien op stuurboord. Het 14 scootjes op het water. Tak een wieken of sneeuwen al barst de sneekweek los.
op hetzelfde maar, hier is Snitser maar. En dan ben er 600 bootjes. Ja. Wel wat lietser. Maar dan is het wedstrijdwetter van, ja, in scootje termen zeggen ze altijd lietse bootjes. Hè? Maar de eenheidsklassen, de internationale klassen. Het is eigenlijk mooi dat dat evenement weer, dat het gewoon weer kan. Hè? Vooral vrijwilligers en zielliefhebbers van het Snits. En dat het nog groeiende is. Hè? Er is een heel soort evenementen, een heel soort. Hebben we altijd wat te maken met rondrennende deelnemers. Maar de Snitsweken. Sneekweek, want de Snekers is geen Snits. Is tegen populair. Het Vingen, die gaat nog heel tijd wel achter de Lemmerdel. Minder krijgt de Drachten ik al. Maar Drachten naar de Achterdel. Het is Drachten dat nou toch belies jammer op Albert Visser van de Lemmer. De man met de oranje wimpel voor onder opstekker. De leider in het klassement. Nou ik weer even een visitatie aan. Hij zit, al is het nog betiet, op kampioenskoers. Dan heeft het skip gewoon onder praat, zoals dat dan niet, hè? Ja, ja, Juster naar voren ziel en Joert weer heel degelijk. En gewoon, ja, het lijkt dat er gewoon wat harder gaat dan de rest. Dus je gaat wel de snelheden op de track en trace, maar die ken je op het eind van de dag wat al je bij elkaar optelt wat de gemiddelde snelheid is. Want nou verspringen ze de hele tijd, dus ik heb er net zo volle uit heli. Alle scootjes haast weer in het cruisrak. Ja, ze binnen er al hier. Nou, dan neem ik ze nog maar weer even op. Het is Ian Lemmer op het stuit. 2 het Jereveen, mooi Drachten, dat wikselt nou nog heel tijd. Drachten met achter de Zwandel. Achter Jenne Wordel. Oei, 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 oei. Zat degelijk als hij de eerste 2 routes zielden. Had er toch een hele minder slag aan, Gele. Ja, nou, ik compliment. Jere, hij had ik nog, waar zitten we? Hebben we hier nog? Dan had er ik nog achter Del. Ja, de complimenten van het wedstrijdcomité. Het lijkt gewoon een goede baan in. Hè? Dat net in een bakboord op de stuurboord tonnen op voordeel leidt. Achter Snitsdel. Achter Snitsdel. Waar komt Snits in hier gewaai? Binnen dan toch zulke verschrikkelijke wisselingen in. Ja, wij vernemen de wien je net onder in de cabine. Maar je zou het zeggen, dat er toch enorme wienskiftingen in zitten. Nou ja, Snits. Hè, Het is, en hij achter het Vingendel. Drachten. Nou, Lemmer kiest voor Wissegiet. Het is nou je concurrentie achter je horen, maar er zijn nog wel meer concurrenten. Jenna Wout. Dat nog heel tijd heel goed mooi. Langwar. Ik in de kopgroep. Op de stuit op een 2e plakje. In een kwarte slag heel soort gebeurd, hè? Ja. Maar kost het om die eerste tonnen was zien, hè? Dus die op de tonnen we drachten omheen gang, die kan omheen gang, die kan volle lege route in de aanvlieglijn al dan dat Langwarlei. Nou, en die meters maar dan wel extra silo stuurboord en dan zielst 2 jaar bij die walwij. En dan weet je ik nooit van hoe lang wordt het zo'n vlaag. Geen keer gelijk op reageren. Ja. Is, als het in een sneekweek zit, dan kerst 100 keer door de wien gaan, zeg maar. Maar met zo'n groot scootje kost dat een heel soort tijd, hè? Ja. Zijn grauw het weer hetzelfde die als krijgt. Om de linkerton en voor de
naar die wal, komt iets heger uit. En dan kun je het mooi onvlenen. Maar dat wie ik de slag van Jeroen Pietersma. Of had er nog een Grauw nog een tussenslag Ja, maken? die pakte die orentonnen. Ja. En toen voor de ree. Nou ja, dan lijst wel die Ja. die afstand van de gate lijst heger. Snits, Huzum dat ik goed mooi. Ik zit degelijk in de middenboot. Maar de Snitsers rukken ook op. Ik denk dat nou wat jij eromheen wilt hier. Zodat Huzum er net voor deel kind hier. En Huzum geliekt door de wien. Wel mooi hè, dat veel bloed bij elkaar nou. Hè. En dan krijg je een prachtige wedstrijd hè, met volle wisselingen. En dat is wel maar die op- en delbaan. Dat het, ja, via de wien scoot het weer wat in elkaar. Wordt ik weer wat inhellen daar. Volgens mij het Jereveen daar krijgt een plakje ophellen via de wien. Lemmer. Het liep het alleen nog op kop, maar ja, je lijkt wel alleen nog op kop, maar hij zal nog net heel dol gerust wezen. Maar hij slaat een gatje. En daar op achtergrond drachten. Dus dat is wel een groot gat worden. In Ingen, nou, waar hebben we het over? 10 minuten. Ja. Het Veen. En Langwaar. Hoe komt dit? Veen het voorrang. Ja, Langwaar met wat al aan. Broer Sietse gaat voor. Broer Harmendel. En die wissel komt mooi wat aan. En daar zit Grauw en Snits. Ja. Snits zit hier ik heel dichtbij. Ik zorg even net. Veen, daar zit Snits. Rugs. Die maakt nog wel een handje. Veen kiest er al voor om wat jaren door de wind te gaan. Lemmer had van geen lijst. Die had een gotje slaan. Die zielt nou oerbakboord op de bopperste ton aan. Je meter te volle. Onwijzingen voorop. Dat de skipper schutten. Het een hele grote derde hoek en die shut die ton een heel tijd net. En nou in één keer komt er op dagen. Dat is wel een lekker gevoel, hè? Maar als dan van 4 of 5 komt en dan lijkt nog voorop en als je als achter dat zit al wel een gatje achter van een wat zal het wel, een 100 meter? Het is een 100 meter. En dan kist ik het voordeel van die vrije wien wat meer haar. Hè? Want er zit echt nou wel een groot gat. Maar hier wordt het spannend. Hier komt een hele ploeg dicht bij elkaar. De Snitsers over ontsluiting vinden. Nog wordt onvierd terug het vingen. Vlak daarachter zit de Zwan. Huzum. Jout Wardel om Jenne Water om te Jan. Die sluit daar bij on. En de Snitsers doeken die nog in het gatje tussen Jenne Waard en Huzum. Die zullen geen risico's nemen. Nee. Zelfs nog achter Huzum wel. Daarachter is Drachenpas. Die had in dit rak een heel soort verschieten. Het vingen.
En de Zwaan. Als tweede en derde om de bovenste tonnen. En hier hebben we Drachten pas. Die sluit achter bij Snitzoen. En waar is Grauw? Grauw is ze krijgt ik aardig. Maar die had het toch wel wat lisselitten. Het is de snekerpan die dit rak in feite het meeste profijt hebben had. Hier hebben we de Grauw. Ze zit nou achter Drachten. De opmars is ietsje stuitend bij het Grauwste scootje. Dan verwacht je dat je zo'n grutte raken klappen terugin. Dat ze wel terugstomen naar de kopgroep. En hier zien we mooi hier helemaal voorop. Ja, dat nog in die dat naar de bovenste tonnen helemaal heel naar voorop. Hoe grut het gat al is. En het is ondertussen al 210 meter tussen Lemmer en het Veen. Oei, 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 oei. Wat is het gevoel nou bij Drachten? Ja, dat is wel teleurstelling. Maar het is de kunst om die zo snel mogelijk te herpakken. Er is op zich nog niks verlenen. Hè. Als ze snel naar achteren kiest, dan mag het op zich ik zo snel weer naar voren kennen. Maar gewoon geen gekke dingen doen. Gewoon, we hebben eerst het van Kruisraken exiled huis. Gewoon die dingen weer herpakken. Geen gekke dingen doen. En we moeten er nog net helemaal doorheen een zakje. In ieder geval dit plak wel zo vol mogelijk consolideren. En zien als er dan weer wat aanvallen heeft. Ah, dit is wel even een... mentale dreun. Ja, dit is wel even een dreun. Maar het ben even 8 tellen. En dan geen knock-out dat goed is. De Jouwer. Ja. Die is een hele lang achter. En Ljouwert. Ja, dat wordt ik nog net. Ja, dat is wel verrassend. Ik hier wel een wel tip voor Joert. Maar ja, ze zijn er erbij. Zoals we hadden het eraan op een Veenhoop en op Grauw ran het prima. Tenminste, kwamen ze mooi naar voren in wat pech met een fietsje met Drachten. Het zakje ze weer wat oud, maar dat ran het. Maar ja, Joert is er net bij. Zet ik in de mast. Ik denk dat ze de Raban wat losser zetten, want ze hebben wat meer druk gaan maken. Het lijkt gewoon iets minder hut dan dat ze toch zijn. Ik zie er zelfs van de morgen liggen hier mooi een broekreefje. Hè? Dat ja. is, ziet dan, ja, je shirt het. En deze mensen rennen dan gewoon omheen. Hè? Ja. Dat mag je kennen. Ja, van Willem zelf of nee? Dat zou kennen. Gewoon met de rakband en dat is zwierwerk dit, hè? Ja, je nou zo, het... ohne win kent wel. Ja. Dan zit er wel druk op, maar dat ze nog bij die tonnen zijn, dan moet het uiteindelijk al net al de heen meer zitten. Geen harnas, geen veiligheidsvoorschriften. Wat dit dan gaat, dit mooi Nou, alweer. misschien had er een korte trio wel om. Dat kist net helemaal zien, maar... Zat de Sjen, is het al hier ja, dat is Willem zelf. Ja. het hogere circuswerk. Ja. En Orne Tjerkstra, die koert het ik heel goed. En nog steeds op Ja. eigen leeftijd. Wiels we hier de Lemmer in beeld juggen. En die bouwt zijn voorsprong uit. Dat doet jongetje Ron Grauw, ik aan 1 uur. Nee, hij toen ik minuten voor volgens mij. Maar zeker mijn op- en delbaan is dat wel knap, ja. Wat zijn? Daar ben ik wat mooi turen nog om. Zit ik nog net helemaal lekker. Ljouwert.
als hekkensluiter. Dat werd dan net een voorspelling dat hij weer oud nemen zou. Maar dat wij nou echt volle minder dan bij de start, ga ik het idee, hè? Ja, hij zoekt aan hem met 5. Ja. Nou, die shirt nog net. Dan hebben ze alle weer om de tonnen heen. En er is iemand die ik nog even net zag op een transponder. De Zuidwesthoek zit in de midden ergens. Maar we nemen ze maar even op het eerste plak. Lemmer 2 het vingen, 3 en een woord, 4 lang waar, 5 huizen, 6 snits. Dat is degene die de laserslag een heel soort inhellen had. En degene die daar nog weer achter zit, Drachten, die komt van het eerste plak. Ja, die is een heel lang val uit zo'n plak. 8 grauw, 9 akkeren. 10 de hele mannen. Alve de jouwer. 12 wordt zijn. 13 wordt zijn. En 14 ljouwert. Ja, Zuidwesthoek zit er nog tussen. Die zit ergens tussen. Meer het zien of zo. Die zit op het 11e plakje. Beetje gelijk met de hele mannen. Nou, voor het klassement zou het mooi zijn dat Grauw nog wel wat naar voren schoot. Want dat is eigenlijk een van de verliezers van de kopgroep. Samen met Ljout natuurlijk. Die is nog hier ging het klassement na 3 dagen. Dat is nog wel heel betiet, maar... ja, maar we pakken er eens even bij. Nou, Lemmer, daar weten we het van. Ja. Die Chevalier, die had de loer erover uit. Die had de oranje wimpel onder de opstekker. Die doet hele goede zaken. Ja, die wimpels is er mooi ook wel gehad. Had het saploed. Het lijkt van een Leeds vakje. Ja. Het joutje vleugels. Jenne Woord. Ik heel goed in het klassement. Ja, zit er ook mooi bij. Jerp Heenek. En voor Langwaar, ja, die kwam wat minder uit de Lietse Wetterswaai. Maar die helpt nou een mooi stukje op. Ja, mooi in de middenmotie in de Sander, meer in de akste. Lemmer kiest nog even voor die orentonnen. Dan zie je toch dat dat de slag is die het liefste wil. Ja. En je kan nou goed verdedigen. Hè? Je kan je wat erom te hebben, want hij ziet het de hele kant. En dan blijft hij altijd boven de orenscootjes lezen. Dat je precies zien wat de oren nou doen. Dat betekent dat er een verschrikkelijke grote boordsnelheid had. Dat er het verschip heel goed onder praat had. Even naar Scheren waar die er twaalf wat ze beide deze tonnen pakken. Vind je of Jenne Woord. Juist erom elkaar in de slag natuurlijk. En hier wordt het weer dicht bij elkaar. Nou ja, het vingen ken haast net over. Dus die zal die stuurboord tonnen pakken achter de lemmer onder. Ja. En Jenne Woord kiest voor de oren. Vind je maar nog een keer grijpen. En Jenne Woord kan al op zijn snelheid om die tonnen heen. Hè? Dat scheelt ik een stuk. Ja, lang waar het toch wat Vlenvia de win. En die Dat kwam is, als treden boven. En dit is een O5. Huizen met er voorbij. Huzum zielt een hele degelijke wedstrijd. Ik nog net zo lekker de eerste dagen. Zo kun je zien dat het nog net zo
van Cisse kennen als je nog maar een paar wedstrijden horen had. Ja. Johannes Meter. Op het Huizemerskoetsje. Ik op Lemmerzielt. En wat leren. Ja, en lang waar volgens mij toch? En lang waar. En dit is wel lang waar. Concentratie. Op het scootje de jonge Jan. Voor het eerst doet dit scootje mooi. Ja, nou net voor het eerst. Maar dat is nog heel tijd dat het in de SKS zielde. Met nou weer helemaal in topconditie bracht door Jelle Talsma. Pekenkampioen was in IFKS. En nou verhierd onder de commissie Langwaar. De regerend kampioen, Douwe Visser. Ken hij nog wat? En die zal nog wel wat naar voren willen. Die drachten krijgt pak via de wing. Dan tachel ik me net om die onderste ton en dan is wel eens keer goed dat aan bovenuit komt. En dit is de koprenner. Lemmer. En dan binnen we benijd hoeveel routes er nog volgen. Ondertussen. Ja, het lijkt al volle langer door een goed uur rond zielen. En toch prachtig om te zien hè, dat ze echt alle hier voor een orentonnen kiezen. Dat betekent dat de baan er prachtig in loopt. Maar we zien hoe Huzum daar mooi opsnijden kan. Die krijgt hem heeg. Ja. Ja, en dit is toch de slag waar ze drachten hem verleren. Hè? Ja. En waar Lemmer nou toch kiest om diezelfde slag te maken. Wat er dan krijg gebeurd is. Nou, ik denk met name die bakbordslag om die tonnen weer verdrachten al heel leeg. Ja, en dan komt gewoon een lege rut door stuurboord en dan gaat jij er bij die wal bij. Ja. Maar ja, dan zoest ze Lemmer. Hij is jongen wat er krijg gebeurde. Ja, ja. En dit is de achterrijn die nou ik weer het kruisrak ingeet. Mooi. Gouren op het 12e plakje. Tredje Ljouwerts en Fjitje Woordsijn. Kijk, nou lijkt het wel dat Lemmer wat leger uitkomt dan dat het Dan het vingen. hoe die uitkomen zal. Ja. Zullen er nog wel voorblijven, maar Nou, het wie een heel groot gat, hè? ja, dat gaat eerder nog wel, maar Tekent ik wat van deze afstand. ja. Nou, het week de Maar voorspelling, hè, ik- dat hij weer wat rommies zo. En dan pakt die stuurbootslag gunstiger uit. Als het precies op tijd best, op het Ja. moment dat hij rommelt. Heel Lemmer kende nog Romverdel. Het veen op het tweede plakje. Als je die kan wel, die komt wel wat heger uit op bakboord. Dus die heeft wat langer profijt aan over stuurboord. Maar aan wel een groot gat. Het zal nog steeds wel een 1200 meter Het wezen. is een 120 meter, dus het gatje is wel wat liet ze worden. Maar hier is heel duidelijk te zien dat het nog een heel lijn is. Ja. En het waait wel minder. Ja.
En zien we daar een protestvlag of is dat een reed shirtje? Ja, een reed shirtje. Want nou dan nog geen protesten. Nou, het is mooi voor de wedstrijd. Maar ik die grote voorsprong van Lemmer, dan, zeker met deze wien en deze route is dat niks zeker. Nee. Zoals de Drachten is dan al, Drachten. komt wel wat dichterbij. En dat wie net degene die het dichterbij wie. Dus ik ben wel benieuwd hoe het met Jannewaard, Heerenveen, moet die aan nu komen. Ja, Drachten jouwt de moed net op. Die mengt zich gewoon weer in de strijd. Want die is ik weer boppers net Zuidkaan. En dat is knap. Ja, nog even herpakt. Het schummer even. Drachten gaat ik voor het Veenwedel. Ja. Ongelooflijk, wat een wisselingen toch in Lietse stikjes. Dan moet er toch enorme skiffingen in zitten, zo'n je zezen. Dat... Dan ben ik heel benieuwd hoe Jannewaard uitkomt direct met Lemmer. Ja, Zo. Ik denk dat Lemmer draait. Lemmer is draait. Het is een fantastische wedstrijd. Want daar hebben ik grauw alweer. Lemmer loopt een die op kop. En die kiest dezelfde slag waar ze krijgt. Jeroen Pietersma helemaal de vernieling in gang. En waarom die inderdaad, hetzelfde gebeurt hem nou. Jannewaard loopt nou virtueel op kop. Want die loopt een lietsbietje boven de Lemmer. De Lemmer kan nou net draaien. Dus Jannewaard kan doen wat hij wil. Die gaat nou wel door de wien. Ja, ja, ik denk Jannewaard het left van Lemmer. Van die smarige wien, van die onderdruk. Ja, dan luistert er wel boven. Maar omdat die wien zat ballet steeds maar. Die komt de roen uit die zalen. Ja, nou ja, doe vast. Doe ziels dat schip. Dat gaat gewoon een stuk massa door die lucht heen. En doe die lucht mat ergens heen. De wust als een mooi naam, wust in je skip hast. Ja, en dan ja, dat druk wordt voort. En daar krijgt Jannewaard dan left van. Omdat die er krijgt wat achter zit. Ja, de voorsprong van Lemmer. Haast 200 meter bij het ingaan van het laatste rak is als sneeuw voor de zon verdwenen. En wat verluistert de adviseur dan de skipper van Lemmer in de eer? Ja. Want zeg eens even, Grauw zit nou zo'n beetje op het vierde plakje. Ja. In één klap. Haast maar gewoon Jelwaai het kruisraak laat het dan al gigantisch overhoop weer. Nou ja, overhoop in de zin van dat er een soort wisselingen binnen. Want voor u en voor de taskoger is het alleen maar fantastisch om te zien. Jannewaard. Die mengt zich ik in de street. En daar zit Web Boppen Huzum. Nou, Jannewaard is naar Stjorboord draait. Maar die kon net voor Huzemdel. En daar profiteert de Lemmer dan weer van. Ja. En kan Lemmer voor Huzemdel. Nou, dit wordt spannend. Wat doet Albert Visser? Ja, het lijkt dat goed komt. Ja. Dan had hij even een paar benauwde momenten gehad, maar hij redt hem er toch weer uit. Maar de voorsprong is voort. Maar wat verschrikkelijk knap ik van Huzum. Ja. Zo, Heerenveen en Lemmer hadden dezelfde slag die in die Drachten strakjes deden. En die pakt nou weer heel min uit. Die Heerenveen die is ook oude zakken, hè? Wat kan Grauw voor Jannewaard al? Nee. Nee. Maar de wol deun achter Del. Ja, En die komt hoe bak wordt om straks. En dat je Jannewaard ik, dus die besluit, maar mooi die kan die draaien. Wat je die, Huzum draait. ja, Huzum draait. Het lijkt wel dat Jannewaard hem al wat jij erin zette dan Grauw. Dan Huzum. Spannend. De Grauwsters in onval. En zakken in machine dat je strijden bleef maar tot het laatst. En toch is het wel Lemmer die zit weer uit onwrakselt, hè? Ja. Ja, met achter Langwaardel. En Huzum en Jannewaard zullen dat voor Del kennen. Grauw zit er vlakbij.
Huzum, ja, ik ken de beide verteld, hè. Huzum voor Langwaardel. Lemmet Rodewing. Die Christian en Grauw, ja, sorry dat ik je onderbreek, Nee, maar Grauw nee. die valt er helemaal uit. Dan moet hij weer achter Ian Delde. Ik kan het even net goed zien. Maar die Nou, daar komt de sneker pan aan, denk ik. Lemmer gaat onbedriegen nou. Tenminste, had ik voorrang op de ton. En Huzum beziekt Janne wat te kniepen. Die kniepen wel koor haast een beetje idee. Hè? Maar ze moeten ook vol wat gang horen, want er komen straks x-scootjes op bakboot aan. Of is dat God groot genoeg? Daar zit nog een aardig gat tussen. drachten alweer en Snits komen erom, ja. Lemmer op een ton. Houdt zijn positie. Maar is net los. En kan Huzum al draaien. Hij doet het in elk geval. Ben ik benijd dat... Ja, even. Dat gaat al hier goed. Mooie manoeuvre van Hannes. En dan is de grote winnaar van dit rak is toch echt Huzum, want die scoot terug naar het tweede plak. Jennewoud draait daarachter. En die lezen al heel lang in de winterklapper in. En nou, hier neem ik goed les van Huzum net, denk ik, Jennewoud. Want daar is Harme Brouwer, mooi de Zwan, die doet ik in één keer weer op. En waar is het Veerna Bleum? Want die lag de hele tijd op het tweede plak. Je zorgen voor Gerrit Pietersma. Veerna, oh, je gaat even en je wordt raast en je wordt raast. Je wordt een heel soort risico nam terug Harm Brouwer, de Sietse Brouwer van het Veen. Dit is een hele linker situatie. Kan hij op die manier, hij mooi er net tussen, maar kan hij Jennewoud vrijvaren? Oei, oei, oei. Grauw leidt recht. Grauw, maar hij is op die door de wien. Jennewoud erop de alle de ton rijdt. Ja, ja. Het is het Veen dat een alles of niks poging doet. En die rekken de tonnen. En die zullen op mij draaien moeten. Want het weer net alleen een getuig wat het je nog eens ziet. Nee, het is wel zwaar voor ze. Oei, oei, Niet oei. onnodig, want dat hier net goed. Dan kun je beter je verlies nemen en Ja. achter de scootjes de elk in. Want Ja. nou... dat hoe je net te flikken bij Gerard Pietersma. Het wie een hele linker manoeuvre. Wat doet het vinger nou? Ja, die zal een rondje draaien. Ja, maar dan moet je dat nou wel doen. Dat lijkt het mij, want je moet er gewoon je moet de ton op nijronden. Ja. Maar misschien komt er nog hier om. Ja, er komt nog hier om. Hij ziel terug. En dat begreep ik net. Nee. Dan zullen er zelf zeggen dat de Turen dat het de geek weer iets in Die ziet direct die zien. ziet direct zien, maar even bij moet er duidelijk zijn dat het de tonnen direct zien stuiteren. Maar ik net iets van Jeroen. Die is toch wel weer gestabiliseerd. Ja, laten we even de hartslag weer een beetje naar onder te gaan, want we zorgen nou weer een ja, het zit vlak bij elkaar. Maar Yeshua Akram die weer achter alles delmat. Oei, oei. Maar we houden de stand er even bij voor de eerste. Ian Lemmer. 2 Huzum. 3 Langwaar. 4 Jennewoud. 5 Grauw. Je stiert nog zo is het van je, maar dat zal grif verhoren. En zo'n drachten. 8 Snits. En dan komt er nog een achterhoede die nog om de bovenste tonnen heen maakt. Ja, hier zet ze het rondje in. Maar wat zitten ze dan lang terug? Ja, Want ze moeten net deze boei, maar ze moeten die oren boeien. ja, dan weet ik net dat ik wel een rondje draai. Maar ik zou dat prima vinden. Ja, en als het om die bovenste, als daar een rondje draait, dan mag het dan wel om die spreader heen. Dat wordt dan wel een toer. Dus je doet nou naar de spreader en krijg je staat verder in zijn rak in, denk ik.
Het Heerenveen lag een hele lange tijd op het tweede plak. Verleer in inslag en heel soort. En hoe dat geforceerd werd. Maar een goocheltrucje in Wadermaatje. Maar de romte wie er net. En hij kreeg de romte ik net. Hij hoede ik net romte te krijgen van Jennewoord. En zij ronde op naar de ton. Nee, zij maakte een rondje. Maar dan moeten we de SKS-reglementen nog maar weer eens even bijhouden. Maar net volgens mij was het op naar de tonnenronde. Ja, maar ik denk net dat een van de tredje skippers die problemen mee had. En het is, de wien die het aanneemt, hè. Dus, dat is hetzelfde. Ja, die Formule 1, ik word er soms gek van, maar ging je op Rijnbaan voort, en dat is hier ik. We zien hier al verhoringen, hè. Bij wat zijn zeggen we nou? Daar lijkt de fakkel op dek. Daar kiezen ze nou toch voor een oortuig. Dus daar is verschillende tuigen. Mooi verschillende windkrachten. Ja, nee, hoe minder dat het waait, dan wordt vaak wat meer balling in die zeil aan. Dat het iets meer druk en power erin krijgt. En dat het wat meer waait, dan wordt het wat vlakker harder. Zodat die proteïne die er is, dat die beter versjouwen is. Maar de wind is toch wat minder dan voorspeld. En wie wat zijn, zetten ze er nog een vak op zetten. Waar waarschijnlijk iets meer balling in zit. Zodat ze iets meer druk en snelheid bij krijgen. Als toen mij een vak of zeilziel is met de volle balling of de volle doek in zit. En het waait te hut, dan is het eigenlijk alleen maar scheef. In plaats van vooruit. En dat is de bedoeling. En het is, als het voorop lijst, dan is het een volle moeilijke keuze dan als het achterop lijst. Hè? Want dan is het toch meer alles of niks. Ja, als het voorop lijst, is dat wat minder gauw. Want dan verliest dan wel even, best wel even een aantal minuten bezig om die vakker op te zetten en die oren eruit te hellen. Ja, dan verlies je gewoon in snelheid. Zeker als dat, in deze 4 zal dat net wel verwacht ik. En dus dan ga ik alweer via de wind die kant uit. En wel verrassend om te zien dat Huzum zich goed in die kopgroep mengen kan. Ja, dat is de verrassing van de dag. De Hannesmeter met Huzum is koetsje. Hij is nog wel in gevecht hier. Voor de win wil ze toch lemmen weer een beetje afstand aan had. Dan is het startskip straks ook wel eens positie ziekje voor de finish. Voor Palaver zijn ze dat ze die dicht bij de wal gaan wonen. Dicht bij het publiek. Het is onderwijs, daar hebben we hem. De 7 wollen. Het startschip dat wel bij iedere wedstrijd aanwezig is. Onderwijs om de finishlijn erin te lezen. En de wind wordt nog wel heel flauw. Nou ja, kwartiertje is nog wel een kruisrak zielen, denk ik. En dan daarna finishen. Ja, want dan zou je er al haast in lezen matten. Hè? Dus, Ja. Ja, we zeggen het. Hè? Er zitten zelfs al wat plooikjes in de turen. Dat, Ja. dat betekent dat de druk aardig voortvallen is.
Ja, dan ben ik benijd hoe het beoordeeld wordt, de tonronding van Sietse Brouwer van het Veen. Want die is net weer omgegaan om die tonnen te ronden. En ja, dat mag wel in SKS-regels. Oké. Een verschil is meest wel met de gieken, de tuigruitje, de tonnenruitje. Maar als je in de romp van het schip omkomt, dan mag het merkteken rommen. En wat zou het een commissie nou? Zou het een commissie nou, ja, dan moeten de oorlogspoetsjes maar protesteren. Of protesteren, ja, de Ferrari achterop bij het Lemster Scootsie. Nou, dat hebben we wel jongen. Maar Ferrari het snijning net woont, hè? Nee. Maar hij had het ook even benauwd aan het hinder. Maar hij loopt weer voorop. En zet nou waarschijnlijk het laatste cruiserak in. Ja, dan nog straks eentje van de 100ste ton omheen. Is ik nog een iets cruiserakje, maar dit is het heetst waarschijnlijk het laatste volledige cruiserak. En hij kiest weer eerst voor de bakboordse slag, hè? Ja. Ja. Zou er dan Jedder nou verdediging in? En de slag net helemaal maatje. We zullen het zien. Maar dat is wel nieuwsgierig. Nou, dit is de trein mooi tegen bij elkaar. Ja, de Wout zal toch eens twaalf om die tonnen gaan. Lang waar pak je oren. En met deze volgorde door Lemmering en er wordt natuurlijk goede zaken in het klassement. Zeker het Huzum en Langwaar, die in het klassement toch wat minder heegst in ertussen zitten. Jennewaard, Huzum. Jennewaard is Huzum bij voorbij. Dat is dan in het Vaardewiense rak gebeurd. Ja, ze lezen gewoon. Het gaat terug, hè? Ja. Voor de start zeggen we haast nog dat ze zo nou en dan wel eens even de scoorten vieren moesten. Platleidens op het wetter. Dan is het een hele orenwaarversissing dan uiteindelijk uitkwam is. Grauw pakt nog voor het eerst is de stuurboot tonnen. Een beetje noodgedwongen omdat drachten daar lijn natuurlijk. Als er nog links in beeld is, daar zullen ik wel minder heeg dan wel, maar daar helemaal ook in beeld. Lemmer kiest er ik voor om die slag net helemaal uit te maken zoals hij eerst die in had. Hier zitten we wat in de achterhoede, de hele mannen. Ik nog net zo op dreef dit hier. Nee. Lemmer zal er vooral voor zwaaien dat er aan de bovenkant bloed van die skeppen dit achter hem zitten. Dat er altijd mij klappen kan. En had de wiener ik weer aardig te pakken. Ja, de water erachter. Dus achter wat zijn. Het vingen. Staan de gezichten op onwaar. En dat kan ik me voorstellen. Zo mooi mooi want. Zo goed in het kampioenschap staan. En dan een alles of niks poging. Die op nota op niks u draaide. De tonnenrekken op Nijen rondje draait.
officieel weer waarom moesten om de ton op nij te ronden. Drachten. De koprenner, de eerste 2 routes. Ik wat oorzakken. De toe weer wat waarom pakt. Hoe ver kan hij nog komen? En dan liep het vingen weer heel tegen Lemmer, maar dat is gezichtsbedrog. Hè? Ja. Maar Lemmer ziet net heel, had de wind net heel heeg. Een geweldige wedstrijd om te zien en om al die wisselingen. En, Wel lange rekken, maar Ja. daar toch zit er een heel soort in. Hè? ja. En Grauw doet nog weer een tussenklap door. En het is toch echt Lemmer waar jij die goede controle had, Wiels. Ja, dan wat. Die zit wat heger op mijn huizen. De wien ik weer heel gunstig krijg. Maar er zitten behoorlijke skiftingen in. En ik in kracht, denk ik. Ja. Hè? Net alleen nog een draaiing, maar ik dat de wien wat hudder wordt op 10 in de plak aan het horen. Ja, want mijn winkracht draaien had het nou wel op, dacht ik, ja. Lemmer, mooi op de Heftegroen. Onze cameraman in het bakje boven in de kraan. En dit van Jerut. Zucht hij oer het wetter heen. Wat de strijd is hier op de snits, maar bijter heen. Lemmer gaat met Trodewien. Die maakt het wat meerdere lietse klappen volgens mij. Die gaat nou verdediging, hè? Ja. Wel boven je aan de woord blijven. En Huzem. Alleen de Grauw let ze dan gaan. Maar ik is net overal op verdedigen. Want het is nou safe zielen, daar hebben we Jenne Woord. En de Woord hield het nood eigenlijk heel degelijk. Hè? Goede uitslagen, geen gekke dingen. Het is gek net oude erop protesten zoals Juster en op Grauw hier het misschien ook nog kent. Maar volgens mij zitten ze er met de ploeg lekker en goed in. Dus goed bezig. Nee, want wat bedoelt hij mooi? Oh, leren erop protest. Maar protest is toch protest? Ja, maar zoals Juster in die auto's het kan, maar het hoefde net. En kist er dan vol achterdel, net achterdel. En ja, uiteindelijk ook wat winst ermee. Als het zo is, dan is het zo. Maar dat, ja, de ene had zijn wierhiet en de andere had ik zijn wierhiet. En wat levert hij dan op? En wat het in ieder geval kost, het is altijd energie en aanleiding. En als er dan niks meer winst, dan... In die eigen kracht leeuwen. ja, en dat, dat vind ik echt wel... dat Jenne wordt zeker op Grauw... wie er mogelijk echt een situatie dat het kind hier... En dat zal aan het eind van de week zal dat oors worden. Maar in het begin maar gewoon in eigen wedstrijden varen. Lang was goed in best. Gingen zo weinig mogelijk punten halen. Maar zie ben er nog net. Ik net voor het tweede plak doe, want Grauw komt wel dichterbij. Albert Visser zoekt 2014 op de Lemmer. En die wil ik graag eens even, hè. Het skip zit er, is er klaar voor. Manning is er klaar voor. Laatste hier 2009 een tredde plakje, podiumpakje al. Maar Grauw. Vergeet nooit de Grauwsters. Een hele minder startje hoort, hè? Ja, maar in ieder helemaal geval- in de achterhoede. Ja. Maar die doen er zeker mee voor het podium, Joert.
Langwaar is al even voor Jenne Woord. Ja. Gang beide tegelijk om de ton. Langwaar gang bakboord uit en Jenne Woord stuurboord uit. En dan is toch de hele tijd Ja. dat stuurbootslagje, dat pakt tot nota de hele tijd goed uit. Alweer een wisseling. Het is Arman Brouwer van Langwaar en die naar het tweede plakje tascoot. Voor Jenne Woord. Maar Grauw, ja, die zit er ik al wat dichtbij. De kopgroep zit tussen Lemmer, Huzum, Grauw, Langwaar, Jenne Woord. En ik Drachten zit weer op het vinkentouw. En Huzum komt ik heel dichtbij. Het is in deze slag dat Jenne Woord een heel lang verlen had. Ja, ze moet al een keer draaien. Hè? Snit zie deze roet ik er mooi op Mars, maar toch nodig ik wat beliezen aan volgens mij. Mooi om te zien dan, hè? Iedereen kiest zijn eigen paard en met de boventonnen komt alles weer bij elkaar. En ik zie Langwaar. En die zit der Lemmer op de achtergrond. Hoe dicht komt Langwaar bij Lemmer? Krijgen we hier weer een wisseling. Ken Langwaar de ton in één keer omzielen. Hij is op bakboord. ja, ik ken het toch nog net aan. Hij kent de ton net aan. Maar ken Lemmer de verdel. Er is ook geen risico in het. En ze komen hem straks in. Ja, Maar komt dicht bij elkaar. ja, maar Albert zal geen risico nemen. Hierop al. En lang waar de tonnen aan. De tonnen die we daar zien, en dat is net Nee, dat is de spreader. dat is de spreader. Dus we moeten de luid hier nog boppen. Hij draait Ja, mooi. hij draait mooi. Dit is verrassend. Want je neemt nou wel geen risico. Nee, maar Maar- dat is op mij draaien, af de achterdel. Ja, en Ja, Langwaar achter- zal nou draaien. Ja, Ja. tuurlijk. En achter Del, dan hier er moet bakboord weer omkomen. Ja, ja Lemmer zal nou wel draaien, Ja, maar die had ja. minder gang. Ja. En dan had er toch een adviseur op het achterdek. Maar ja, misschien ben wij wel de beste stuurlui die aan wal staan. Maar ja, daar heb ik voor uitzocht. Ja, Maar daarvoor zit weer. ja, wij zijn toch eens dat ik persoonlijk hier erachter del ging. Maar ja, Ja. als ik wat meters wordt. Ja, maar we zullen direct zien. Patiënt kan lang waar draaien. Gaat er genoeg ruimte. Meest net in je voor de kop draaien. Nee. Maar het gotje liep het wel wat groter. Ja, zat het lijkt het, kan Lemmer wel kan mij draaien. En hier is de finishlijn en Bouke Intema die de lijn riet. Ja, nou, Ja, keurig. keurig. Hij... Nou, dan ben we toch de beste stuurlui in de zin van... Ja, maar dat de het winnaar had dat gelijk, we- hè? Dat we geen gelijk hebben. Maar Lemmer lost dit keurig op. Ja, Draait hem eronder. En kan dan... Ja, dan had je het skippen goed onder controle. Hè? Dan kun je vlot draaien. Kun je snel, gouden snel die erop pakken. En pak je toch... Of pak je, houdt zijn eerste plakje. Maar deun op een kont zitten terug. Langwaar. kijk, mooi van Harmen, hè? De eerste 3 wedstrijden dan nog wat in de middenmoot. Dit is hartstikke Zeker met het debuut op Grauw, wat zinvol. En nu gewoon echt strijd op de eerste plak. In een geweldige wedstrijd. Skip min helle. En dit is de laatste ronding van de bopperste tonnen. Onderwijs nou nooit verder wie ze rekt. De finishlijn laat er straks zien. En dat is even nieuwsgierig. Ze moet nog even hier om die spreader heen, zoals het dan niet.
En dan mogen ze net toch de finishlijn heen. En die loopt straks midden in het wedstrijdveld. Nou zullen we zien als ze daar geen verzinning maatje. Ja, dan wordt had een plakje verlend, maar sluit dan nog goed aan. Grauw die toch een opmars hier, die toch wel wat belezen, maar dan Drachten zit er nog voor. Ja. En daar zal Huzum ook naar ergens komen, maar op bak wordt direct, denk ik. Huzum had wat verlend. Ja, maar het zat dus maar Drachten al ergens achter de. Lijkt het zo? Ja. Ja. Ja, dan weer Huzum al. Maar ja, Huzum wie ze krijgt boord om boord, maar Jenne wordt de hele tijd. Ja. Het, Ja. dus Maar de Grauwsters had dan echt weer wat verlengd, zeker. ja, dan is Grauw toch. Is wel in ongeval gong, maar ja, die zit nou op een sexte plakje. Ja, ik meen dat hij krijgt voor Drachten weer. Ja. Komt het net zo. Drachten lang op kop in het begin van de wedstrijd. Toen oorzaken, maar wel heel stabiel. Nou ja, ze En liggen die nog middenmoot. vijfde, dat Dus- is meer dan prima. Dat ze hebben, ik wil wat verder naar onder de lijn nog. Ja. En Huzum ik. Heel mooi schild. Die hebben we mooi aan ophellen. En ja, die houdt gewoon vloot, hè, zoals ze dat zeggen. Ja. En daar is het Vin en ik alweer. En de hele mannen, die toch wat naar voren komt, hè? Ja. Wordt er En- weer verskipt natuurlijk. Hele mannen. Snits, die is weer aardig oorzaken. Dan is het de hele mannen die een paar prachtige mooie slagen maken had. Maar ik het vind, hè, want die moet je een extra rondje draaien. Het zit er toch weer bij, hè? Vlak achter de Grauwsters. Ja. Ja, dat zal nog wel leuk duel worden, verder wien. Juster won ze dat natuurlijk verder wien op Ja. Jenne Woord. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat nou... Snits, nou ik om het tonnen. Maar we gaan nog net een programma zien wat de wisselingen bijhoudt in het veld. Maar Nee. het is ongelooflijk, hè? Ja. Wat een wisseling van posities. En een deal zal zeggen dat komt door de nieuwe formule. Maar ik ben ervan overtuigd dat het vooral komt door de baan. De Wien en de mooie baan. Ja, prachtig, geweldige baan. Leidt er prima in. Ja. En zowel in Kruidrijk Street, maar ook verder wien. Veen, Geliek, Gijpen, vrije winkziekje. Ja. Bij de Grauwse zwaai komen. De Jouwer in de achterhoede. Ja, Akram, Ja. ik net best. Pieter Nee. Meter, denk ik dat als je een oude tuig dat het zo. Denk ik dat hij zegt dit ieder een beetje bedel houdt, zodat het. Ja, ik denk als zo'n chillen is, dat is dat net dorst, maar had het dan net wol. En hoe wist dat het wat kantenmeters in leveren haast. Maar als het dan naar de formule sjost, dan zou dat betekenen dat er de jaren daarvoor altijd met de volle kantenmeter zield had.
Als het nou eerlijker was, zo, ja, dan mist er gewoon pk's. Nou, zeker ik mij dat al, hè. Dat zeiden jullie ook van 2011. Nou, het just natuurlijk wel heen. Het is ook heel kwart als het just naar de meest. Dat ligt er wel of zielen aan mijn reef. Ah, dat hoeft echt net met deze win. Nee. En hij hier nog wel had wel nijere zeilen, maar daar mocht ik wel wat aan. Maar dan voldeerde er net meer een silhouet. En dat silhouet had in de vorm van die zeil, maar altijd onder een traditioneel silhouet voldwaan. Ja. En als dat dan wat aanhellen is, dan zou dat net onder het silhouet verdwaan. Zie je dat palaver zijn dat ze er een kwart finishlijn in gooien zoen. Ja, omdat we, nou, die houden we met in beeld. Om dus als hindernis zo iets mogelijk te houden. Nou, zie je het wel heel rom omheen. Wat zijn? Nou, ik om de tonnen heen. En dan hebben we alleen nog daarachter nog Ljouwert ergens die we net in beeld hebben. En dan neem ik de staan even op. Nou daar. En scharrelt wat even trommeliger heen. Ik moet even op nee instellen. Het is op het eerste plakje Lemmer. En die kan nou verdedigen. Op het tweede plakje Langwaar, het rijden Jennewoord, Fjouwerhuizen, 5 Drachten, 6 Grauw, Zoon Jereveen. En 8 hele mannen, 9 Snits, 10 Zuidwesthoeken, Alve Jouweren, 12 Akkerum, 13e pak voor Ljouwert en helemaal achterom wat zijn Klaas van de Meulen. Hier heb ik wel mooi op de scène, omdat die finish er nog niet leidt. Dat is een hindernis. Dus dan moest al vrij snel de keuze maken. Zie ik of bakboord uit of stuurboord uit. En dan kun je zien dat het veeltal elk naar een kant gaat. Hier hebben wij op de achtergrond al de reservaties aan boord van het finishskip. En als Sil straks ik. Ja, daar is de vlaggen. Het skotje hebben we zo net, maar de finish luidt erin. En een Lemmer zal alles goed in de gaten houden. Dat vooral Jenne Woord doet en Langwaar. Mooi te zien dat Jenne Woord dan eerst gijpt. Dan is het bij de eerste bakboord. Jenne Woord gijpt als eerst en dan die de bovenste. Dat hier wij wat lastig te zien hoe dicht dat ze bij Lemmer binnen. Maar dat het is nog net gebeurd daarvoor. En dan goed is het Langwaar direct nog in de buurt. Maar die is aan de bovenkant van het startskip delgang. Of aan de overkant van de hindernis. Dit kan nog een hele verrassende finish worden. Ja, Want daar is Langwaar al. daar is Langwaar al. En waar kiest die voor? Ja, hij zit als eerste hier bij deze ton. Ja, Langwaar leidt in. Ja. En vooral als hij nog eens een keer gijpt en om deze tonnen gaat. Want nou is die de wien straks de boppenkant van de mar. Hè? Ja. En dan is het goed opletten hoe die... Want ik zou nou echt deze bakboordsboei voor die skippers dan rechts hier in beeld voor vanuit de televisie. Ja, want die finish had ik in het midden van die gate liggen en die leidt wat aan één kant.
En daar is ik op te letten. Hè. Ja. Dat is het werk van adviseur. Hè. Dat Ja. hij alleen nog goed wettershirt wat er is. Ja, ik vind een wedstrijdcommissie, maar die moet wel in de midden liggen. Want anders let hij in het ton echt op voordeel. En dat mag boven al beslissen welke kant het uitgaat. En het is Langwar die nou gijpt. En de Lemmer dwingt om die oren tonnen te nemen. Die namen ze de hele tijd al. Pakte dat gunstig uit. En het is Langwar die als eerste de onderwing gaat richting finish. En nou is het Tieren en Skjerg. Ja, nou, we mogen officieel net yield zetten meer op skippen. Maar waar denkst je dat hier het gunstigst uitkomt? Ja, lang waar. En ik denk zelfs Jenne Ja. Woord ook nog. Nou, dat klinkt vrij zeker. Ik ben benijd. Het is inderdaad, en ik als ik just hoe ze nooit de korte dag varen. Nou, dit soort toch voor Harmen Brouwer een daverende succes wezen. Ja. Hè? En het is op het thuiswetter van zijn broer. Want laten we dat net vergeten. Het is de Jereveenster Daaioet. Dat is het organiserend comité hier op ter Henne. Want ja, zo'n groot wetter hadden ze net bij het Vingersels. En hij liep het op wij in zijn debuut hier. Maar nog maar de 4e wedstrijd. Na zijn eerste Daio-winning. En Het voordeel wat ze direct hadden, dat ze bakboord naar die finish gaan. Hè. En Ja. Lemmer hoe stuurboord. Lemmer is inmiddels draait volgens mij. En wat doet Langwaar nou? Hoe 4 zetten die slag terug? En kunnen nou rustig blijven? Ja, op zich is het nou net zo'n volle keuze meer Ja, natuurlijk. maar hè. hij gaat al door de wien. Hij Ja. gaat al door de wien. En dat is aan de betierde kant. Want kun je net beter die slag helemaal terugzetten. Want hij mat nou straks nog eens een keer. Want Jenne Woord, ja, die draait nou ik. Maar die is er een beetje boven. Wij zien natuurlijk ik net weer die lijn luid, hè. Nee, je moet hier ook in beeld komen. Ja. Ja, daar is er al. Ja, daar is de kotter. We gaan op waai. Gaan we op waai? Even een vraagteken erbij. Bij de eerste Daio-winning van Harmen Brouwer mooi de Swan van Langwar. Hij kan hem onrennen. Hij kan hem onrennen. Het is krap. Hij zielt je meter te 4. Nee, en Lemmer weer nog net in beeld En volgens de mij. Lemmer weer nog net in beeld. En daar is Lemmer. Links Lemmer. Hij hier het gotje wat dichter horen kennen, hè. Want hij kent hem nog net heel lang. Nee, maar Lemmer komt er nooit voor deel. Maar had hij rond om door de wien te gaan. Maar Lemmer begint hem ik nog net helemaal. Ja, dat is krap, Het was een krap, hele krap. snelle finish. Het is een smelle finish, het hier zich verzijn. Jet hij nou nog een keer door de wien. Hij had de romte. Maar kan hij er dan onder tros zitten? Kan Lemmer er onder tros zitten? Of helpt Hij helpt Langwaar? hem wel. Hij helpt hem. Hij helpt hem. Ja, Ja, daar is Ja. het schot. En het is, ja, jongens, nou jongens, op boord blijven. Harmen Brouwer van Langwaar. En Pieter Jan Post met adviseur. En zijn zwager slaan elkaar haste ribbenstekken hier op het achterdek van het Langwaarderscootje. En daar is het schot van Lemmer. Ja, daar ben ik blij, hè. ja, voor het klassement wel, maar deze door het worst weer. En dan Ja. maakt ze weer even aan, want het is Jennewoord die daar weer achterom komt. En die geeft maar een opstekker terug. En daar is het schot. En die ben, ja, wat gelaten. Maar denk ik hele goede zaken voor het klassement, hè. Heel degelijk weer. 1, 2 en 3 en 4 en nog weer een 3. Die kan ik tevreden wezen. Ja. Jongen, wat een wedstrijd. Ja, Gerard die klappert ik al even met de handjes. Die had ik zwithandjes. Jongen, wat een ontknoping. En wat mooi, want die eerste Daio-winning als skipper, debuterend skipper, ja, die viert je nooit weer. Laten we nog even bij de les blijven, want het is ik Huzum. Wat een hele mooie wedstrijdvaart. Die komt nou, ja, heel starig. De wien is er wat uit. Maar hier kan niks meer misgaan. Johannes Meter pakt het vierde plak. En we gaan even een keertje naar de winnaar. Op boord bij Harmen. Ja, Harmen, die emoties. Oh, ja. Oh, wat is het mooi, hier. Hebben we treien van werken. Prachtig, godverdorie nog daar. Wat ben wij plezierd, echt hier. Oh, wat mooi. Echt ongelooflijk. Ja, dit is mooi. Hoi. Bemanning, mooi bemanning, mooi skip.
fantastisch echt. We hebben gewoon weer een wedstrijd voor maar lang waren. Godverdorie nou, dat wat mooi. Echt weer, ik ben helemaal gek. Echt. Oh, prachtig. Sorry. Ja, is net eerder met trainen in negen. Er ben meer. Oh ja, dat is wel, ja. Ja. En wat heb je met spannend maken op les? Wat een wedstrijd, man. Goh, godverdorie, van de wind. Boert net helemaal. Hele tijd. Krijg net. Ja, het schip doet het zo mooi. Het is zo fantastisch. En, ik wist het hele seizoen wel. En ook komt het eruit. Het is een lust. Het is echt werkelijk een lust. Echt mooi. Super. En dan ik nog op de hennen. De thuiswedstrijd van Heerenveen. Nee, dat vind ik machtig. Echt super. Ja. Goh, dit is mooi. Geertje. Oh. Ja, ik wil je vragen meer stellen, want dit zou hem zelfs. Oh, prachtig. Prachtig. Dank je. Ja, nou. Wij stellen er geen vragen over, want dit is wel duidelijk. Nee, prachtig mooi. Voor de jongens. En het zag Harmen ook, die is in 2020 begonnen natuurlijk als skipper. Nou ja, die had 2 jaar corona gehad en 2 jaar net zield, maar wel altijd die verantwoordelijkheid en met die ploeg bezig en met het skip bezig. En dan in een van de mooiste wedstrijden van de, nou zeker van de laatste 2-3 jaar, maar ook van de jaren daarvoor. Het is wel een van de mooiste zielwedstrijden. En qua wisselingen, qua strijd, qua slagen, mooi verjaardag winst raken in. En als die dan winnen kiest en in die debuut hier en dan in eerste overwinning, dan snap ik wel geweldig. Die emotie, dat maakt het mooi, dat maakt het ziel mooi, dat maakt het sport mooi en dat maakt het leven mooi. En ben ik man, die liet het ik blikken, hè? Ja. Dus, die emotie laat ik bij hun voorin, hè? Ja, Maar ja, prachtig. Als je nou geen emotie had, dan klopt er ook iets net natuurlijk als je sok ziet heli. Maar Wiels, ik de laatste scootjes terug het hele liedse finishlijn te komen. En dat maakt het ook nog spannend, hè? Ik bedoel, Ja. Zuidwesthoek. Eliauwert. Bij de Oerlijn. Dan Akkerum die liet het de kotter nog even of de meesten nog een hand aan te wollen. Zat dicht, komt hij de bedel. En dan missen we nog een scootje. En dat is het scootje van Wout zijn. Maar dan kan ik ondertussen wel even de voorlopige daguitslag opnemen. En voorlopig, omdat ik hem oplees en er een dingetje bij zit. En dat is, het Vingen die had officieel net reglementair de baan vinden. En we zullen even vernemen wat er nog van komt. Maar het is op het eerste plak. Nou, we zeggen hem al, we hoeven de namen haast net eens te nemen. Maar Harmen Brouwer van Langwaar. Glorieus op de Snitser, maar je het eerste. Tweede plak Lemmer. Derde plak Jennewoord. Dat klopt net helemaal volgens mij. Wie Jennewoord nog voor de Lemmer? Ik had dat. Nee. Lemmer weer tweede. Lemmer weer tweede. Ik heel tevreden. Ja, dat klopt helemaal wel. Fjouwerhuzem. 5 drachten. Zoiets grauw. Zo dan toch het vingen die gewoon wel heel 4 van achteruit komen moest. En nog een heel lang voren in de laatste rakken gezield is. 8 de hele mannen. 9 Snits. 10 de Jouwer. Alve Starem. 12 Jouwert. Tredje Akkerum. En heel naar achterover. Nou op de finishlijn. Daar zullen we wat zijn komen. En dat mag ik even zeggen. Dat is de orendebutant. Ja. Dus ja, daar zullen we wel verschillende gevoelens in zitten. Ik wil mooi om te zien hè, dat die top 8 die zit binnen 2 hele minuten van elkaar. En ja, nogmaals, enerzijds de formule natuurlijk, dat is die de skippen dichter bij elkaar brengt. Maar ik daar val ik in herhaling, maar ik zeker de baan. Ik zou dit wat vaker doen. Als iets mooi is, mooi het vaker benemen, Gele. Dat is geen probleem. Dan sluiten we hier af van deze prachtige mooie wedstrijd. Ik zeg het nog maar een keer. Van op ter hinnen, op de Snitser, maar mooi de winnaar, Langwaar. En wij sjuggen hem mooi weer. En dan ben we op Langwaar. En daar zal Joen al het feest losbarsten. En morgen zeker, ontmoen op Langwaar.